Zo, goedemiddag, mooie sporters en vooral geduldige sporters. Want vanmorgen 9:15 zaten we er klaar voor de Zoom. En tada, ik had een computerstoring en dat kan de beste overkomen. Dat bleek maar weer. En dat geeft helemaal niks, want op dit moment staan we gewoon open voor poging nummer 2. Ik heb gelukkig wel wat vragen van jullie kunnen beantwoorden en ook dank je wel daarvoor. Want dat maakt het voor iedereen helder, denk ik. Voor degenen die er niet bij waren vanmorgen, is dit allemaal nieuwe informatie. En informatie vooral om jou zo goed mogelijk te laten starten. Want wie weet speelt de vraag wel bij jou. Ja, wanneer ga ik eigenlijk starten? En hoe ga ik eigenlijk starten? En wat moet ik daar dan eigenlijk allemaal voor doen? Nou, heel veel heb ik ook teruggelezen. Ik laat het een beetje op me afkomen. En ik denk dat dat voor nu echt een instelling is waar je zelf rustig van kan worden. Maar toch wil ik jullie heel eventjes meenemen in een filmpje waarin je misschien je antwoorden al terugkrijgt vandaag. Dus daar gaat hij komen. En nogmaals, laten we hopen dat alles het vandaag gaat doen. Can't fix our problems, we're not going to improve. So we have to be truthful to ourselves. Hey, where do I start? And when's the best time to start? I have a very simple answer for that. Here and now. You want to improve? You want to get better? Where do you start? You start right here. And when do you start? You start right now. You initiate the action aggressively. You go. The idea isn't going to execute itself. And the book isn't going to write itself. And the weights out in the gym, they're not going to move themselves. You have to do it, and you have to do it now. You got to stop thinking about it and stop dreaming about it and stop researching every aspect of it and reading all about it and debating the pros and cons of it. Just start doing it. Take that first step and make it happen. Get after it. Discipline means taking the hard road, the uphill road, to do what's right. So often the easy path that calls to us, to be weak for that moment, to break down for that moment, to give in to the desire and the short-term gratification. But the discipline will not allow that. The discipline calls for strength and fortitude and will. It won't accept weakness. It won't tolerate another breakdown. The discipline can seem like it's your worst enemy, but the reality is, discipline is your best friend. It will take care of you like nothing else can, and will put you on that path to freedom and win proof. So we have to be truthful. Nou, ik ben heel benieuwd hoe dit filmpje bij jullie binnenkomt. Maar zelfs voor mij, ja, want gisteravond wilde ik gaan hardlopen en keek ik dit filmpje. Oh jongen, en toen heb ik even gas gegeven. Want iedereen in zijn leven heeft een weak moment. Maar hoe ga jij daarmee om? En de discipline, net als in het andere filmpje, to get it done. En jij hebt voor jezelf nu een doel gesteld. En die ga jij maken en afmaken. En jij gaat door totdat je dat doel bereikt hebt. Want anders had je dat doel niet gesteld. Voel je deze gedachte? Waarom heb ik anders dit doel gesteld? Om er vervolgens laconiek mee om te gaan. Dus daarom in dit programma. En als jij zelf de discipline niet hebt, niet bent, dan gaan wij daar hard aan werken. En anders ben ik sowieso 4 keer per week samen met Ronald jouw discipline om te komen
om door te gaan en om jou erop te wijzen dat jouw doel haalbaar is. Want van jullie allemaal heb ik doelen gekregen die realistisch haalbaar zijn. Als dat niet zo geweest, had ik dat absoluut tegen je gezegd. Nou, niet om je in de war te brengen, want deze presentatie is nog niet voorbij. En meestal komen vragen op het einde. In dit geval ga ik jullie een beetje uit balans trekken. Want ik zou het echt heel tof vinden als je nu al vragen hebt. Dus schrijf die mee en stel achteraf de vragen. Via de mail, via WhatsApp. Je mag ze persoonlijk vragen. Maar hoe meer vragen je stelt, hoe meer deze informatie toepasbaar is voor jou. Want je gaat jezelf informeren over een onderwerp wat jij interessant genoeg vindt. En jij hebt een doel te bereiken. En daar heb je informatie voor nodig. En waarom? Anders had het al haalbaar kunnen zijn. Dus ga lekker meeschrijven en stel je vragen. En je weet het, ik hou ervan, ik praat graag, ik neem tussendoor dan gewoon een stukje of een slokje water. En hoe tevredener jij de deur uitgaat, hoe blijer ik daarvan word. Oké, nou, wat ik al zei, jij bent zo welkom met al je mooie energie. En 33 mensen die hebben allemaal uniek hun eigen mooie energie. En daar kunnen we samen iets mee gaan doen. En ik vind het heel erg mooi als we dat samen gaan bundelen. Want als je van 33 mensen mooie energie krijgt, ik weet niet hoe jullie het ervaren, maar voel je die boom echt gewoon. En als je daar niets mee hebt, probeer het. Probeer het. Kom er dan in ieder geval achter. Het is ook mooi om erachter te komen wat niet voor jou werkt. Dus wij gaan daar samen mee aan de slag. En ook als groep zijnde in die dynamiek. Het is misschien een beetje spannend. Stel je toch eens voor dat je tegen iemand gaat zeggen: hey, let jij eens eventjes op je houding. Of kan jij niet wat harder? Laat het op je afkomen. Maar probeer zo nu en dan. En wie weet vind je het hartstikke leuk. Want mij lijkt het heel tof als wij na 6 maanden 33 nieuwe trainers hebben. Waarvan wij kunnen zeggen, oké, jij gaat in Horen werken. Jij gaat, nee hoor, dat is een grapje. Maar leer en sta ervoor open. Want op ieder moment van de dag ben jij in dezelfde vorm een leerling en een leermeester. Nou, even terug naar wat praktische dingetjes. Want je hebt een doel gesteld en daarin heb je ook realistisch acties opgegeven die nodig zijn om jouw doel te bereiken. Maar wat verwacht je van jezelf deze 6 maanden? En schrijf eens mee, want het hoeft niet een hele lange lijst te zijn. Maar wat verwacht je van jezelf? En wat ik ook belangrijk vind, wat verwacht je van ons? Je hebt waarschijnlijk een hoge verwachting van dit programma, maar weet wel dat wij niet verantwoordelijk zijn uiteindelijk voor jouw einddoel. En dat klinkt nu heel raar misschien dat ik dat zeg. Maar in die 4 uur, die 3,5 uur per week dat wij elkaar gaan zien, daar kan niet alles in gebeuren. Dus thuis is ook een hoop nodig om dat doel uiteindelijk te behalen. Dus blijf vragen stellen. Blijf eerlijk, ook met strubbelingen, ook met positieve dingen. Zet je mond open en gooi er alles uit wat je met ons zou willen delen of met elkaar. Nou, wat verwachten wij van jou? 100% inzet, want dat gaan wij jou ook geven. Ieder les gaan wij dat weer voor elkaar zien te boksen. En inzet, wat is 100% inzet? En dat is niet verzuimen. Er kan altijd iets gebeuren, dat weet ik. Maar we gaan niet verzuimen van geen enkele training. Ook al heb je er geen zin in, ook al ben je er klaar mee, heb je pijn in je spieren. Je komt en we gaan gewoon kijken wat wel of niet kan op dat moment. Ik heb liever dat je komt, 10 minuten blijft en weer weggaat. Maar op het moment dat jij jezelf toestemming geeft om te gaan verzuimen, wordt de volgende keer makkelijker. En dat willen wij natuurlijk voorkomen.
Nou, wat verwachten wij nog meer? We hebben natuurlijk een agenda online staan. En die blijft er ook in staan natuurlijk. En wij hopen dat jij die zelf zoveel mogelijk gaat bijhouden. Is het echt te lastig omdat je geen laptop of iets hebt? Geen probleem, dan doen wij dat graag voor jou. Maar stel jij bent heel erg wisselend in je uren. Dat is ook voor ons geen probleem. Maar wel als ik dat allemaal moet gaan doen. Want al die uurtjes die ik daarmee bezig ben bij elkaar opgeteld, besteed ik liever aan jou dan aan een laptop bedienen. Nou, wat verwachten we eigenlijk nog meer? Nou ja, wat ik zeg, dat je er bent en dat je met de agenda lekker bezig bent. En stel je voor dat je in het agendaoverzicht ziet dat jij in je eentje staat op zo'n plek en jij weet van je eigen agenda uit, nou, ik kan best ook wel een uurtje eerder of ook best wel een uurtje later trainen, dat is niet echt een probleem voor mij. Dan is dat niet per se dat wij dat van jou verwachten, maar we zouden het wel heel erg op prijs stellen. Ten slotte kies je voor een groep en omdat dit programma natuurlijk in rebuilding is, zouden wij dat gewoon fijn vinden. Een week ongeveer voordat de aankomende week weer gaat starten, gaan wij alle open plekken die er op dat moment staan, gaan wij eruit halen. En dat als jij dan een keertje wil wisselen, dan hebben wij liever dat je jezelf aansluit bij een groep. Zodat wij meer duidelijkheid krijgen in onze agenda. Niet dat wij 's ochtends de agenda openen en ineens 1:15 toch een training hebben. Terwijl die eigenlijk leeg stond. Dus daar moeten wij ook voor onszelf een beetje helderheid in creëren. En zeker de aankomende maand, omdat we natuurlijk met de verhuizing bezig zijn. Jullie gaan daar 0,0,0,0 last van krijgen. Maar we willen wel zo snel mogelijk met jullie naar de grotere ruimte. Wat dan nog meer? Het stukje herkennen. En dat is heel erg mooi. Bij de Brain Balance afgelopen zondag hebben wij het over herkennen gehad. En je patronen herkennen, je gelooft het bijna niet, maar daar is echt 2 maanden voor nodig, zeg maar, om daadwerkelijk te zien wat je doet. En dat betekent dat je daar dan echt wel iedere dag een beetje mee bezig bent. En ik heb een aantal voorbeelden. Soms denk je ook van, ja, jeetje Mina, waarom lukt het nou gewoon niet om mijn patronen te doorbreken? En dat komt omdat wij niet iedere dag eerlijk genoeg naar onszelf zijn. Want de ene dag herkennen we precies wat we minder goed doen. Ik zeg niet fout, hè? En de andere dag denken we, nou, het valt eigenlijk ook wel mee. Dus hier ook, ga schrijven en herken eens jouw verdriet, jouw boos, eenzaam, teleurgesteld, angstig of geïrriteerd gevoel. Wat irriteert jou? Wat maakt jou boos? Wat maakt jou verdrietig? En kijk eens wat je, als je dat hebt herkend, wat ga jij in die situatie doen? En in dit geval kan dat zijn eten, in dit geval kan dat zijn je sport afzeggen. En daar kunnen natuurlijk nog heel veel dingen aan hangen. Dan kun je zeggen, ja, wat heeft dat nu met dit programma te maken? Alles. Want uiteindelijk, als ik jullie doelstellingen lees, dan is dat op de lange termijn en vragen jullie allemaal, bijna allemaal, om meer energie, meer tevreden zijn en meer zelfvertrouwen. Dus het gaat veel verder dan dat. Voel je dat een beetje mee? Nou, met diezelfde gevoelens kun je natuurlijk ook kijken, wat herken ik aan bijvoorbeeld gelukkig zijn, blij zijn, energiek en wat maakt mij krachtiger? Daar is ook een herkenning in. En als ik dan bijvoorbeeld heel eventjes een voorbeeld geef. Als ik mij irriteer, dan het eerste wat ik doe is extern, dus buiten mij om, ga ik de schuld geven. Dat is de eerste handeling die ik doe. Maar de herkenning is, waar raak ik geïrriteerd van? Nou, dan kan ik dat extern opnoemen. Maar waarom irriteert mij dat? En dat is dus het mooie als je daarin wat rust gaat vinden. Want op het moment dat je in de herkenning hebt gezeten 2 maanden lang, dan ben je klaar voor de volgende stap en dat is erkennen.
Dus het is er altijd. En niet de ene dag wel en de andere dag niet. Je concludeert dat natuurlijk daarmee. En dan is de bedoeling dat je lekker gaat toepassen. Want dat is dat stukje verandering. Nou, wat herken je bijvoorbeeld bij ons? Dat is ook mooi, want wij kijken naar jou, maar je mag ook gewoon naar ons kijken. En wie weet irriteert je wel iets. Wie weet word je wel ergens ontzettend blij van. Wie weet geven wij je ontzettend veel kracht. Dat betekent dat je dus heel vaak lekker bij ons moet zijn. Nou, en ja, vooral ik ben natuurlijk al een tijdje met jullie bezig. En wat herken ik bij jou? Wat herkennen wij bij jou? En als je daar nieuwsgierig naar bent, dan wil ik je dat met alle liefde vertellen. En in een gesprek kunnen we daar prima mee omgaan. En je gaat nu aan de slag. En je gaat misschien de eerste tijd een hele kleine verandering in. Misschien een hele grote. Maar klein of groot, waardeer jezelf om alle inzet die je erin stopt. En waardeer ons ook aan alle energie die wij in jou gaan steken. Want soms is het wel eens dat het lijkt alsof, vooral ik persoonlijk, en daar ben ik mee bezig hoor, om dat te verbeteren aan mezelf, dat ik meer energie in iemand zijn doel wil stoppen, omdat ik je dat zo graag wil laten voelen, dan uiteindelijk de persoon zelf doet. En dan ga ik een stapje in terugnemen. Maar dat is voor mij een dingetje. Nou, wat waarderen wij aan jou? En dat is natuurlijk je inzet, je eerlijkheid, je allermooiste glimlach, die energie, je resultaten. Want weet hoe belangrijk jullie voor ons zijn. En niet alleen aan mijn inkomen, maar echt, ik word zo ontzettend enthousiast van jullie. En ja, als ik 's ochtends start, dan gaat mijn energie bloeien. Dus weet dat ook, wat jullie voor ons betekenen. Ik ga heel even nog een stukje terug naar die verwachting, want ik had ook een vraag gekregen over vakanties. Toen je dit programma in je agenda zette, en ja, ik ga dit doen. Toen stond er misschien al een vakantie gepland of niet. Maar wij kunnen niet heel erg veel rekening houden met al jullie vakanties. Wij willen met alle liefde met je meedenken. In de zin, wij geven je trainingsopdrachten mee. We kunnen met je meedenken in de zin waar ik 3,5 keer train. Ga ik misschien dat half uurtje nog opvullen of ik pak een 5e keer. Maar overleg eventjes wat je eigen idee is wat betreft je vakantie. En daar komen we daar zeker weten uit. Volgens mij ben ik dan daar in ieder geval wel helder in, volgens mij. En dan gaan we even weer naar dat stukje terug, wat natuurlijk ook in het filmpje naar voren komt. Want voordat wij ergens aan willen starten aan iets nieuws, dan willen we dat helemaal gaan analyseren. Uitpluizen, wat gaat wel werken, wat gaat niet werken. Je wil graag ook nog wat bevestiging van iemand anders. Je wil tips, adviezen. En voor je het weet is er weer een week voorbij en heb je nog geen klap uitgevoerd. Dus luister niet altijd naar je gedachten en gevoelens, maar doe wat je moet doen. Dus pak die schoenen en als jij denkt, zal ik wel gaan hardlopen, zal ik niet gaan hardlopen, pak ze, trek ze aan, ga naar buiten, ga van Meijpoort tot het einde van de straat, kom met je tong op je hielen weer terug, maar je bent wel geweest en dat voelt echt wel heel erg goed hoor. Want is de verandering die jij als doel hebt gesteld belangrijk genoeg voor je? Echt belangrijk genoeg voor je? Want wanneer dit niet zo is, voelt het brein geen noodzaak. En dat heeft ook een stukje met herkenning te maken. De ene dag voelt de verandering belangrijk genoeg en de andere dag niet. En je snapt dat wij als trainers met iemand tegenover ons die het van de ene op de andere dag niet meer zo belangrijk vindt. Dat is niet lastig om daarmee te werken, maar dat is wel lastig om dan die dame of heer de garantie mee te geven dat jouw doel gaat slagen. Dus ga je brein overtuigen dat het na de verandering van je doel echt beter is.
Ga hem daarop voorbereiden. Want echt, ik meen het serieus. En jullie weten het, ik kom ook van ver. Maar het is haalbaar. En misschien vinden jullie het wel eens leuk als Ronald ook een stukje van zijn verhaal gaat vertellen aan jullie. Want ook Ronald heeft een enorme life change doorgegaan. En iedereen kan het. Maar het moet belangrijk genoeg voor je zijn. En niet iets anders. Want alles leidt af in deze wereld. Alles. Maar kom op. Dat laten we toch niet toe? Nee, dat doen we niet. The weak moment. Amahula ermee. Nou, ons team jongens. Moet je kijken wat de namen er allemaal op dat scherm spatten. Dit is toch echt super tof. Dus nogmaals, alle 33 van harte welkom. En ik kan niet wachten om jullie te zien stuiteren, om jullie te zien sporten, om jullie te zien zweten, afzien, maar ook om jullie te zien schitteren in jullie einddoel behalen. Nou, wij als trainers hebben er zin in. En ik ga Ronald echt een master drilling geven om dit samen met jullie helemaal voor elkaar te krijgen. En ook, ik heb nog genoeg te leren, hè, jongens. Dus altijd, overal, leerling, leermeester. En dat voelt goed. Ik ga jullie een filmpje laten zien. En de meeste van jullie die kennen dit filmpje wel. Hij is alweer ietsjes ouder. Maar ik heb jullie doelen gelezen. En als we het dan hebben over zelfvertrouwen en over het doel behalen, dan zijn er een aantal dingen die je moet herkennen. En hier in dit filmpje hoor je mijn herkenning. En daarin is mijn verandering begonnen. Wie wil er nu zo lelijk zijn als ik? 9 jaar geleden was dit mijn continue gedachte. Iedere spiegel, iedere etalage. Het maakte niet uit waar ik was, waar ik liep. Ik was mezelf altijd aan het afkeuren. Ik was te dik. Ik had een uitgelubberd lichaam na 4 keer 115 kilo in zwangerschappen. Ik had er 4 prachtige kinderen aan overgehouden. Maar ik was mezelf helemaal kwijt. Ik kon geen goed woord voor mezelf verzinnen. Mijn gezicht ben ik altijd vrij tevreden over gebleven. Maar op een gegeven moment was ook die weg. Want de stralende ogen waren er niet meer. Ik zag mezelf zo lelijk. En op een gegeven moment, op een zondagochtend, weer had ik mijn hele kast leeggetrokken. Gefrustreerd, huilend zat ik op het bed. En mijn kindjes komen binnen, mijn 2 meiden, huppelend van blijdschap. Want oh, wat waren zij mooi, hè? Perfecte lijfjes, perfecte kleertjes, haartjes. En daar zat ik dan. Wat moest dat nou? En ze gingen naast me zitten. En op dat moment schreeuwde ik echt letterlijk: wie wilde nu zo lelijk zijn als dat ik ben? En mijn jongste dochtertje die huppelt naast me: ik niet. En ik kijk haar aan en de woorden dringen. Eindelijk dringt er iets door. Monique, je moet veranderen. Je klaagt, je moet veranderen. En ik heb er echt alles aan gedaan. Ik heb gegeten, ik heb niet gegeten. Iedere sportschool heb ik bezocht. En nog steeds was het niet goed. De trainer was niet leuk, de fitnessles was niet leuk. Stop met klagen. Je moet je mindset proberen om te zetten. En als je daar bent, op dat punt, dan ga je resultaten behalen. Zoek je balans. En als je het zelf niet kan vinden, zoek hulp voor iemand die jou kan ondersteunen. En dat is wat ik nu gelukkig mag ervaren. Ik heb mijn shit achter me gelaten. En weet je, als ik nu in de spiegel kijk en waar ik ook langs loop, ik mag er zijn. Ik vind mezelf mooi. Ik vind mezelf daardoor liever. Het klinkt heel gek, maar het voelt zo krachtig. En ik voel zo erg dat ik nu in staat ben om dit aan iemand anders mee te geven. Want dat verdient iedereen. En iedere keer weer, als ik dit filmpje zie, dan voel ik hem opnieuw. Ja,
Ik moest mijn shit achter me laten. En mijn dochtertje van 3 heeft mij op dat moment wakker geschud. Door te zeggen, ik niet. Ik wil niet zo lelijk zijn als mama. En dat lag natuurlijk niet aan hoe ik eruit zag. Maar dat was het gedrag naar mezelf, naar mijn omgeving. Wat heel erg lelijk was. Ja, en tuurlijk overkomt mij dit nog wel eens. Hè, dat ik wat minder positief over mezelf denk. Maar ja, bijna niet meer. Want ik ben positief. En ik mag er zijn. En jullie ook. Maar als jij naar de buitenwereld zo jezelf presenteert dat mensen aan jou gaan twijfelen, dan is het natuurlijk niet gek dat daar gedrag tegenover staat, waardoor je zelf weer gaat twijfelen. Dus herken, wie ben jij? Wat wil je? Waar sta je voor? Wat straal je uit? En weet dat je ieder moment van de dag je eigen mooiste visiteplaatje bent. En als jij niet positief bent over jezelf, waarom verwacht je dat dan wel van een ander? Dus, ik ben er helemaal klaar voor. Ik sta maandag serieus te trappelen om met jullie aan de slag te gaan. Ik heb mijn agenda zo omgegooid dat de meeste personal trainingen aankomende week door Ronald worden overgenomen. Dat ik dus echt de eerste start maak met jullie in dit Rebuild programma. En ik hoop dat nadat je dit gezien hebt, niet maandag start. Maar vandaag op dit moment aan jouw nieuwe leven voor het aankomende half jaar. Jongens, meisjes, lieve mannen en vrouwen, als jullie vragen hebben, dan hoor ik het graag. En dan ga ik hem afsluiten. Ik ga jullie heel veel energie toewensen. Zorg goed voor jezelf, zodat je maandag met frisse moed aan de slag kan gaan. Fijne dag verder, fijne avond. En ik zie jullie heel snel. Oké, dankjewel.